So, und die kenners George, is jullie alright? Oh, jullie kan beter, George, is jullie lekker? Nee! Weet jullie wat mijn probleem met mensen zoals jullie is? Die moment jullie concert in die dorp kon kijken, dan raak jullie ook wat. Ik heb gewoon een klapje laten. Welkom, lekker om hier te wees, lekker om hier te wees. Ik wil een paar punten noemen voor ik begin. Punt nummer 1, ja, mijn been is amper gebreek. Ik sta nu op 1,5. En punt nummer 2, daar is rechte alcohol in een glas. Die loop van die show gaan ik zo nou en dan een slikje vat. Ons weet hier ook waar toe die show kan gaan nie. Maar de rest is sure enig iets kan gebeuren. Als die kerkmensen is, sorry, not sorry. Sorry, not sorry. Derde punt is, jou kinders samengebring het, jy het 'n swak keuse gemaakt. Dinge kan rof raak. En die laatste punt is, dis 'n free show. Maar niks verhoed jou om 'n donatie te maak nie. Hoekom raak julle stil? Wil julle geld in? Geef julle self 'n lekker applaus, thank you for being here. Dankie, baie dankie. Die show se naam is Funny Karoo, a throwback to COVID. Ja, ek gaan julle letterlik terugvat toe van julle nog 'n virus gehad het. En moenie ek asof van julle hier sit en nie COVID gehad het nie. Ek kan uitpoint wie COVID gehad. Antie, jy het COVID gehad. Ik ken mijn COVID-partners. Kamala heeft COVID gehad. Waar is Kamala? Ik weet vooral wie heeft COVID gehad. Ik ken mijn COVID-partners als alles niet voorkomt. Ik heb COVID gehad. So hierdie show was a throwback to the pandemic, né? Die COVID-pandemic. En weet wat maakt mijn hart die blijste deesdae als je voelt dat ons mensen kan weer leven. Ons kan weer leven. Ons kan weer lachen. Maar van jullie raakt te gemakkelijk, because van jullie hoes alweer oopbek. Jullie het niet jullie les geleerd nie. Van jullie hoes alweer alsof dat jullie toekomt. Kan jullie onthou 2 jaar? Kon ons zeggen hoe is het die? Toen hoes een crime was. Niet mijn woorden, die Ramaphosa had gezegd. It is considered a criminality offense. And stabbing your cousin to death is an accident. Parole can be granted. Ja. Hoes was a criminal offense. En ik heb baie boord geraakt bij deze, because ik leef met een lijk. Als die Engelse mensen, I love what, rest in peace, here. Ik weet niet wat is een lijk in Engels nie. So ik was baie boord, so in a way moest ik mezelf geëntertainen. Toen ik precies gedoen wat niemand moet doen nie. Ons kon niet hoes nie, maar ik heb gaan hoes in public spaces. Ik heb bijvoorbeeld gaan hoes binnen in die Go George. Een vol bus het ik in gaan hoes. Ik heb niet 1 keer busgeld betaald in COVID nie. Because daar waar ik hoes, wordt daar ruimte gemaakt voor mij. Daar rij ik alleen de bus George toe, vat ik selfies met captions, hashtag all by myself. Hashtag no pay. Hashtag free ride. Ik heb 1 trip gehad zonder een driver. Because toen ik hoes die driver ook uit, ja. Die bus het homself gereden, hoe ik in het dorp gekomen, die heren weet alleen wat ik er daar gekomen. En die bus het alles gedaan wat hij moet doen zonder een driver. Toen ik uitkwam, toen zei hij op, door opening. En hier zit de Go George driver, hij ken hij effect, hij kan zelf vergelijk. Ik heb gaan hoes binnen die bus, mezelf entertain. Maar was er over 2 jaar geweest. Ons was een hokkig. En voor de eerste keer denk ik ons allemaal het een common feeling gedeeld. Ik zie niet een paar omens met dassen, ik ga het voor hulle. In fact, ik ga naar hulle kijken en het voor hulle zeggen. Ons allemaal het een voorsmaak hier gekregen, hoe het voelt om mijn tong vol te wees, nee? Want voor 2 jaar kon ons nergens gaan, nee. Die kerk was toe, die school was toe, die werk was toe. Vrouwen was gatvol van hulle mans, ik zei het, ja. Ik zei het vandaag. Die vrouw wat langs jou zit, was moeg van jou in die lockdown. Maar ze gaan die zeggen niet, want jij kreeg, of zij kreeg jou pay. Jij is met mij getrouwd, ik zei het. Fernando, zij was moeg van jou. Ik zei zo. Titi, die boeta was moeg van jou. Sari zei zo. Want die werk was toe. En hij huis was te klein en allemaal was op een hoop geweest. Jij had vrouwen niet spijs gegeven. Nie. Ja, kom je vrouw uit bij die kombuis. Hallo mama. Kom ze bij de kamer, hallo liefie. Maak ze toilet dier op, hallo baby. Ja, kan ik klaar? Kan ik tenminste klaar?
Die huis was klein, mans was oral. Was er over 2 jaar. Onthou julle die eerste level 5. Ek praat van die level 5 toe jy nergens kon gaan nie. Die level 5 toe jy nie eens by jou hek kon uittrap nie. Ja, die straat is doodstil, maar die moment jy so maak, hoor jy hoep, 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 hoep. Hey, wat de fuck is die wen? Level 5, ek praat van die level 5, maar my ding is die, ek gaan die lewe met my eie motto. I seek the positive within the negative. Kan ek het weer sê? I seek the positive within the negative. So my COVID lockdown het positives en negatives gehad. Die positive is, loafers moes by hulle huise gebly het. Die vrou weet waarvan ek praat. Ja, ek tel 'n loafer gees op daar. Loafers was geforst om by die huis te bly. Maar die negative is, ons kon nie meer family gatherings het nie. En ek weet eens van julle wat nog old school family tradition het, Mr. Noble, nee. Ons braai einde van die maand by Johnny's huis. Family traditions. Ons het game night by Fernando's huis. Sulke tipe dinge. Nou sê die van julle wat deel is van family traditions, maar jy bring nooit fokkol. As ze brengen braai, jij brengt jezelf. Hallo! Het je al die 4 al aangesteek? Wanneer braai ons? Ik is een van hulle. Ik is een van hulle. Wille, ek en my familie, vir jare het ek my familie gevloos. Wie vergeet hulle vlees vir 12 jaar? Ja, elke brengen braai vergeet ek my vlees. En kom ek sê veel, ek hoef van iemand iets leer hier binnen. As jy lieg, it's not about the lie. It's how you present the lie. It's not about the lie, it's how you present the lie. Kom maar laat jy werk, so jy kom maar in by die bringenbraai, nee? As jy inkom, jy moet eens inkom, almal moet jou weer sien. En dan sê jy vir yourself, 3, 2, 1, action. En zodra jy vir jou sê action, ach, jana! Iemand gaan prasare en nou, jara my vlees! My vlees! Waar is jou vlees? In die diepvries by die huis. Ik heb voor 12 jaar mijn vlees vergeet. En dan krijg je altijd 1 probleem in die familie. Hij 1 probleem wat ding, hij is wijs. Die 1 keer toe wou mijn neef mijn vat mijn vlees gaan halen. Ja. Toen ik zei mijn vlees is in die diepvries bij huis. Toen zei ik al gauw van, ik zei nee, petrol is duur. Hij zei nee, ik mind. Ik zei ja, ik mind. En dan voor die wat die vlees hoeft te brengen, is daar die andere optie, option 2. A financial contribution. Ja, a financial contribution. Hulle my daarmee ook uitgevangen. Want mijn wallet was ook bij de huis voor een paar jaar. Mijn wallet was bij de huis. Nou, diezelfde jaar toen ik mijn vlees vergeet, toen hij me uitvangt, zijn neef gaat net zo. Oké, Sari, als ons jouw vlees kan gaan halen, als er een andere optie. Ik vraag, wat is het? Ik was klaar geïrriteerd. Ik vraag, wat is het? En die zie je weet, ik kan het irriteerd. Dus ik kijk veel van je gezicht af tot je toon en weer op. Ik vraag, wat is het? Hij zei, nee, ik kan een financiële bijdrage, ja. En toen waarin ik zei voor mezelf, 3, 2, 1, action. Ai, jalla! Hij vraag, wat is nou mijn wallet? Leg op die dienstbrief waar die vlees in is. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.